reed hier net langs. En nou kom ik hier wel duiker zelf, maar ik heb hier nog nooit duikers gezien. Nee? Nee. Toch hebben we hier al eens duiker gedoken. Echt hoor? Ja. Maar we wonen eigenlijk in Duitsland gaan Hallo. duiken. Goedemorgen. Lekker warm zo'n pak, hè? Ja, daarom moet water in. En dan komt er ook nog iemand die komt met ons praten of wel leuk is. Maar. Dat is heel leuk, maar ook heel warm. Nou ja, wilt hier het water in. Ja. Mogen we dan in ieder geval een stukje mij lopen? Natuurlijk moet je dat doen. Maar als je die heeft, want het is wel weer man. Ja. Geen enkel probleem. En in water is het toch een beetje kouder als wat we hier hebben. En van wie is dit busje? Van mij? Oh. Ziet je ook DJ? Normaal wel, maar corona is dat een beetje een lastig hobby op dit moment. Ja. Daar kun je gewoon helemaal niks mee. Je bent op 1,5 meter en dan herrie maken en dan mensen wat te drinken geven, dat geeft per definitie problemen. Ja. Dus ongeveer vanaf maart heb ik niks wat het... Ja. Maar is dat ook vak? Ziet je Wat is professioneel? dat? Hobby, ja, wat is professioneel? Dat weet ik niet, als ze ervan kan leven. Ik heb dat vroeger als jongste van een jaar of 20 heb ik dat jarenlang gedaan met een drive-in show. Dus 15 jaar geleden begon het weer te kriebelen. En dan pakte dat gewoon weer op. En dan op een gegeven moment rolt dat, ja, via mond-op-mond reclame gaat dat verder. Zeg het nog eens één keer. Nee, zeg het nog eens één keer, dat woord, de drive-in show. Zeg het nog. Drive-in show? Oh, geweldig. Vroeger huurden ze dat overal, maar tegenwoordig Ja, nergens jaren meer, 80. hè? Ik bedoel, dat waren gewoon swingen, feest en weet ik veel wat. En dat gevoel om mensen een hele plezierige avond te geven en mensen u er platen laten gaan, dat blijft gewoon geweldig, toch? En de tegenhanger gaan we nou doen, want dat is lekker onder water en dan lekker hebben we nergens geen last meer van. Nou, weet ik, is dit soort water, wie deden ze het heen? En een meter of 8 denk ik, 10. Toch nog? Jawel. Ja, dat schat ik. Nou, er zijn sommige grindafgravingen die zijn behuurlijk diep. Want Maar dat is heel wisselend bij. heel langs is te runnen, hè? En die is nou net volgens mij uit het bedrijf genomen qua grindwinning, hè? Ja, dat klopt. Maar het lastige is voor ons, dit is eigenlijk al een Nierland lopen. Dus we hebben even zitten zoeken van, waar kan een redelijke plaats zien dat we het water in kunnen. Want de hobby is niet wandelen. Zeker niet met allemaal aan. Ons hobby is duiken. Hey, en één ding is denk ik wel heel handig. Onder water geldt de 1,5 meter regel niet. Wij hebben geen taboes onder water. Nee. Verdere details zullen we ook besparen. Het is overal net, dus die paar druppels mag niet doen. Is het nou spannend om in zo'n grindgaat, zoals we dat noemen, te duiken? Ja, wat is spannend. Ja, zit hier vis? Weet ik niet. Dat kan ik ook straks vertellen. Oké, het is de eerste keer, hé? Nee, we zien hier wel dukker geweest, maar daar zie je bijvoorbeeld al vis zwemmen. Maar je weet nooit, de grindgat, daar het in het verleden het er nooit beplanting en vissen in gezeten. Dus dat komt er op een gegeven moment door de jaren heen. Ja, door zwemwater. Ja, komt dat er wel in. Maar dan is de vraag hoe lang dat het duurt voordat je een mooi evenwicht hebt in de vijver. Oh, dat is net lekker zo. Maar die jongeman, dat verhaal van de Golden Ring in de Stielse bus, heb je dat ook met gekregen? Ja, dat was onlangs, die hadden bijna het 1-jarig huwelijk, geloof ik. En Alex had toen een bril gevonden. Maar het verhaal ging toch over een ring? Ja. Wat is dan het verhaal van de bril? Uiteindelijk zijn er duikers aan terecht. Alex had een ring gevonden. Er zijn duikers bij terecht gekomen. En die hebben op een gegeven moment door de speld in de hooiberg. Gaat het? Nou, alles goed, Alex? Zorg dat ik de ondergrond heb. Voor de flippers aan te doen. Ja. Ja. En dan weet ik niet of ze mannen dan tegelijkertijd vragen kan stellen terwijl ze zoiets aan het doen zijn. Dat is lastig, hè? Dat zijn meer dan 2 dingen tegelijk. Alex, dat was inderdaad een speld in de hooiberg Ja, dat om klopt. zo'n ring te vinden. Maar ik geloof, het was zo gepiept, hè? Oh, 3 kwartier. Ja. Maar Ja, goed. De moest toch. Ja, goed. Wat is snel? nou ja, een trouwring is maar heel klein. Ja, maar die man die was dat verloren. Die wist precies waar dat verloren was. Ja.
Dus daar gewoon een redelijke aanduiding aan. Kijk, als ik zeg bijvoorbeeld tussen die slang en daar, op zo'n stuk en dan ongeveer 4 meter op de kant, ja, dan is dat te zoeken. En wanneer was ze de ring verloren? Daags van tevoren. Daags van tevoren. Ja. En hij is gevonden daags voordat ze Net op weer een trouwdag. op weer een trouwdag. Wat leuk is, Hier is het platter. Ja. Als je dadelijk terugloopt bij mijn auto, Ja. maar die heb ik nou niet nuttig, liggen bij een handschoenen, wilde die er even onder leggen. Onder de auto. Oké, dit Ja. wordt toch pas later goed gezonden, hè? Dus dat, Nee, prima, maar ze liggen er als het goed dat is. je al hoort, ben ik dat vergeten. Dus dat is niet te koud dan, op 10 meter, nee? Nee, het is 21 graden zal het water ongeveer zien. Ja, maar op 10 meter diepte denk ik niet, hè? Ja, dat klopt. Ja? Maar dat, even, Oh. dat gaat goed hoor. Hé, maar Alex, hebben ze nou de ring toen ze die gevonden heeft, hè? Ja. Hebben ze die aan de man zelf overhandigd? Die waren erbij. ja, die waren erbij. Ja, ja, maar wie gelukkig waren die? Ik was dus te doen dat ik me kwijt word, dus ik had hem eerst met een peentje ervan. Ik denk, kan niet gebeuren dat ik hem nu weer verleren. Ja. Dus ik zeg tegen dat meisje, ja, ik zeg sorry, maar ik heb een ring aan, die huurt aan de andere kant. Ik vond het geen idee. Ik zeg, ik ben zo blij dat dat er is. Maar wie kent ze in godsnaam een trouwring verlezen? Ja. Water en vingers worden dan, het is kalder. Vingers slinkt. En dan beginnen we tot binnen dat kwijt. Hey, En nou, sommige mensen doen er ook andere dingen met hoor. Die zien dat al lang moe. Maar ik denk dan, Joop is er nog niet blij dat er een kwijt is. Nee. Hey, maar nou is het een gewone doordeweekse dag. Ja. Heb je allebei tijd om zo maar te gaan duiken, We jongens? maken er gewoon tijd voor. Je moet Vredepad. hartstikke druk hebben waar je het overal bent. En ik heb vakantie dus. En dich? En ik stop niet meer. En mijn muziek is alleen een hobby voor in de weekenden en voor feestjes en partijen. Maar wat doet ze normaal gesproken voor werk? Niks meer. Oké. Best ik gepensioneerd al of zo? Mijn vrijheid is mij heel veel waard. Kijk. Is dat ook een beetje wassen vuls als ze onder water is? Ja. Ja. Dus hier, Heerlijk. de huur staat alleen nog maar een paar bubbeltjes en dat is het. Niet wat dat je zadig van nou. Nou zat ik net te denken, waar komt dat Limburgs, dat dialect van waar komt dat vanaf? Ik woon al jarenlang in Belveld en ik ben in Venray geboren. Kijk. Dus vandaar dat het een rare mix is. En Alex, Hoe die Blierik. Blierik. Nou ja, En je ziet vaste duikmaatjes. we zien van dezelfde club. Welke club is dat? Dat is OSV Quintus in Horst. In Horst. Ja. Ik heb me wel eens laten vertellen, dat moest nooit alleen gaan duiken. Nou, dat doen we ook niet. Niet eens, dat mag niet, maar dat is gewoon streng verboden. Er kan altijd iets mechanisch fout gaan en dan hebben elkaar hard nodig. Vandaar dat ik ook als reserve deze baby heb. En Alex zet ook voor mij als er iets geks aan de hand is in de reserve. Oh, dat is een tweede mondstuk voor zuurstof. Ja, Ja. zo doen we dicht de octopus, alternatieve luchtvoorziening en dit is mijn eigen. En wat is een octopus? Octopus dat is een ding wat onder water, normaal ook, maar dit is gewoon een ademautomaat. Ze noemen dat een octopus. Een ademautomaat. Ja. Hoe lang kan ze nou met zo'n fles onder water blijven? Dat hangt afhankelijk van diepte en hoe diep dat je gaat. En, dus dat kunnen we niet echt zeggen. Maar normaal gesproken zo we 3 kwartier tot een uur zien we weg. Serieus? Ja. Ja. En dan met een beetje mazzel hebben we nog lucht voor de dubbele tijd. Ja. Maar als wij zijn samen in september in de Malediven geweest. En als we dan naar 35 meter gaan, dan hebben we iets meer lucht nodig. Oh, dat lijkt me echt wel het absolute einde. Dat komt heel aardig in de buurt, ja. Nou, ik hoop niet dat het absolute einde is, want Nee. dat klinkt toch redelijk definitief hier. Nee, het einde in de zin van het summum. Ja, ik snap het. Maar wat is de mooiste? Heb je hetzelfde duikplekje als nummer 1 op Olies gestaan? Nou. Tot nou toe? Wat? De kat zijn niet Ja, maar duidelijk, ik dat zie ziet het er ook zoveel. niet, je kunt ook niet zeggen wat is het mooi. Wat is de mooiste plek in Nederland? Waar gaat het liefst op vakantie? Ik bedoel, het is overal mooi. En overal zie je dan andere dingen. En dat houdt het toch ook hobby leuk. Maar met z'n tweeën naar de Malediven zijn er dan ook vrouwen mee geweest? Dan zitten gewoon gans niet op een boot. Dan zitten we de gans gezelschap. Nee, maar er zijn geen En, partners. ik was alleen. Ja, ja. Partner is mee geweest. Ja.
Als je het niet erg vindt, dan gaan we nou onder water. Vind je dat goed? Een strak plan. Ik zorg voor de handschoen. Maar wie kunnen we nou een berichtje geven van wanneer het op televisie komt? Doe maar via Quintus. Quintus. Ja. Als je gewoon naar Quintus, naar de onderwatersportvereniging Quintus in Horst, een mailtje of een app, dan komt dat vanzelf wel bij ons terecht. Oké. En wie vindt dat heel leuk om wat naar buiten te treden? Oké. Dat is een klein stukje reclame voor de duikclub. Nou, en om mensen enthousiast te maken voor een heel mooi hobby. Dat is het. Want is er weinig nee aanwas? Nou, we hebben dat is 100 leien. We hebben, Oh. we hebben al jarenlang een heel stabiel, we doen ook cursussen. Wacht eens even. Doet je ook niet het onderwater, wie had het ook alweer eens? Toepen. Onderwater toepen. Ja, ja. En we doen van alles. We doen van alles. En nog ideeën? Dan kom naar Quintus. Oké. Onderwater toepers, bedankt. Oké. Hey, de groetjes hè. Hey, heel veel plezier aan mannen. Merci. Doe ze de groeten eronder. Jo, doen we. Hoi hoi. Hoi. Hoe is het zicht? Wanneer? Hoe is het zicht? We gaan maar ook kijken. Boven water is het goed. Even dichter bij elkaar, want hier is het... We hebben even geroebeld. Yes. Hoi. Een oor lang. Aflezen.